Door de klimaatverandering heeft het de afgelopen jaren vooral in de Randstad veel meer geregend dan vroeger. Door klimaatverandering is de hoeveelheid regen in de laatste 10 jaar met meer dan 10% toegenomen. Ook de hevigheid van de buien nam toe. De verwachting is dat die trend doorzet. Hierdoor ontstaat veel schade in bewoond gebied. We kunnen niet op onze lauweren rusten, we moeten daadwerkelijk nu in actie komen. Dat betekent dat we iedere proces wat nu gestart wordt ook daadwerkelijk met beide handen moeten aangrijpen om daar te zorgen dat de stad robuuster wordt. In het onderzoeksprogramma Rainproof City van Kennis voor Klimaat wordt onderzocht welke instrumenten en tools je nodig hebt om steden waterbestendiger te maken. Nou ja, het lijkt wel een groene oase. Het is echt heel bijzonder dat je midden in zo'n drukke stad als Amsterdam gewoon zo'n plek hebt kunnen creëren. En dit was het 10 jaar geleden, stond er gewoon een hek omheen. Het was de oude stadskwekerij, hier werden bomen gekweekt voor de hele stad. Het terrein van de voormalige stadskwekerij was een ideale plek om extra ruimte voor waterberging te creëren. Maar voldoet deze nog steeds? Echt voor Rainproof Cities, zoals we het hier nu over hebben, helpt dit natuurlijk maar voor een deel. Hè? Want krijg het water maar eens van die wijk een paar honderd meter verderop hier op tijd. Nou ja, dan moet je echt in die straten op het droge dingen doen. En eigenlijk is dat iets wat als waterschap nog best een beetje ingewikkeld is. We hebben heel veel kennis al over dit onderwerp. Boeken vol zijn erover geschreven. Maar eigenlijk gebeurt het in de praktijk nog te weinig. Dus de belangrijkste kennisvraag die we hier hebben opgepakt is... wat voor tools, wat voor instrumenten kunnen ontwikkeld worden om ons te helpen om dat veel vanzelfsprekender in die stedelijke ontwerpprocessen mee te nemen. Een van deze instrumenten is 3DI. Dit nieuwe systeem kan stedelijk ontwerpers helpen om nieuwe en bestaande wijken waterbestendiger te maken. 3DI is een instrument waarmee je heel snel kan zien wat de effect is van hevige neerslag en overstromingen. In 3DI wordt de beweging van water geanalyseerd. Zo kunnen probleemscenario's gesimuleerd worden. Ook kunnen verbeteringsmaatregelen verkend worden door de kaart interactief aan te passen. Ja, 3DI is door een aantal waterschappen en onderzoeksinstituten ontwikkeld meer voor waterveiligheid. En in het kader van dit project hebben we een stap gezet om 3DI geschikt te maken voor extreme neerslag in stedelijk gebied. Betondorp in Amsterdam is gekozen als locatie om 3DI beter geschikt te maken voor stedelijk gebieden. Betondorp, hè? Ja. Ja, mooi, hè? Ik snap wel dat mensen hier... Het enige groene plekje in Betondorp uiteindelijk. Ja, precies. En je ziet hier eigenlijk al ons probleem als waterbeheerder. Ja. Als je er staat, zie je niks. Dan zie je ook niet wat er fout gaat als het hard regent. Nee. Nee. En wat moet je dan doen, hè? Nou ja, wat je ziet is als het hier echt hard regent, dan klotst het water hier tussen die stoepranden. En op heel wat plekken staat het ook op de stoep en kan het dus ook huizen in gaan lopen. Ja. En als het nou zo is dat het keihard regent en dat het dus tussen de stoepranden hier staat, dan wil je dus eigenlijk ook weten van ja, als ik dat daar nou uitgraaf en ik maak dat daar een halve meter lager, stroomt het dan ook daarin en ben ik het hier kwijt? Uiteraard. Ja. Via groen het verbinden, door het water automatisch niet kan. Tijdens workshops worden verschillende maatregelen bedacht. Men wist eigenlijk nog niet zo goed van ja, wat is nou effectief en wat is nou minder effectief. En toen is eigenlijk 3DI ingeschakeld. Om zo'n gebied als dit dan helemaal in detail te modelleren. En te kijken van nou ja, wat zijn eigenlijk de effectiviteit van die maatregelen die al die mensen in al die workshops hebben bedacht. Nou, er was een idee van, nou, als we nou een waterplein maken, zou dat nou helpen? Dat maak je dan en dan zie je of het water erin stroomt. Nou, blijkt dat niet erin te stromen, moet je een geultje graven. Dus zo gedetailleerd ben je eigenlijk bezig. En dan kijk je tegelijkertijd, als dat waterplein dan vol staat, is dat water uit die straat dan weg? Of uit die kwetsbare locatie? Als dat niet zo is, ja, dan hoef je het ook niet te doen. Ook bewoners werden betrokken bij het proces. We hadden drie schetsen hier van, nou, wat ziet u nou het meeste zitten? En de schets die hier wordt uitgewerkt... Dat is er een waar die bomen, waar iedereen natuurlijk heel trots op is, die blijven staan. Maar daarachter vormt zich wat we noemen een soort wadi, een soort droge sloot. Die zo ligt dat het water van de straat ook daarheen kan en daar dan geleidelijk in de grond kan wegzakken. We hebben eigenlijk als een soort
als een soort rekenkamer gewerkt. Ja. We hebben gezegd van nou, kom maar op met die maatregelen, laten we eens kijken wat dan effectief is en wat niet. Ja. Ja. Want dat bepaalt in feite ook je draagvlak. Ja, maar wat heel belangrijk was in de 3D-berekening is de visualisatie. Ja. Dus dat het niet meer alleen is van de waterbeheerder zegt dat er dat uitkomt. Nee, je ziet het gewoon gebeuren. En je ziet dat als je alleen maar dat doet, dat het helemaal geen effect heeft. En ja, dan kun je net zo goed niks doen. Ja. Dus het visualiseren, dat merk je dat een wegbeheerder en andere partijen, de ontwerper vanuit het stadsdeel, denkt van ja, maar dan wil ik daar wel wat mee. Het belang van het onderzoek voor het waterschap is dat wij op deze wijze kennis vergaren, waarmee wij dus inderdaad de stad een stuk klimaatbestendig kunnen maken, waarbij we de bewoners daadwerkelijk laten zien wat er in hun wijk, in hun buurt gebeurt. De toekomst van 3D is eigenlijk dat een gebruiker zal verwachten dat hij in de maquette kan spelen. Niet meer met wiskundige modellen bezig is, maar dat je zelf wat aan kan passen en kijken wat het effect is. En 3D is daar een eerste stap in, maar andere type modellen zullen daar natuurlijk in volgen. Voor uitgebreide informatie over dit onderzoek zie www.deltaproof.nl. Deltaproof geeft praktische antwoorden op de kennisvragen van waterschappen. Klik hier voor de films over de onderwerpen waar u nog meer over wilt weten.